Ook in Amsterdam is de kop eraf en bijna alles is daar nieuw. Marco van Basten is de nieuwe trainer, Uri Coronel de nieuwe voorzitter, Danny Blind de nieuwe technisch manager, de sponsor is nieuw en de nieuwe aanwinsten heten Dario Svitanic en Miralem Soleimani. Marco van Basten formuleert het doel van de club. Dat is denk ik duidelijk voor alles en iedereen. Je proeft het ook bij iedereen. Er is behoefte om uiteindelijk weer kampioen te worden. In het kader van het kapitaal moet op het veld staan, heeft Van Basten behoorlijk mogen investeren. Ajax betaalde ruim 6 miljoen euro voor de Argentijnse topscorer Dario Svitanic en ruim 16 miljoen voor Miralem Soleimani. Yeah, I dream almost when I was young, 10 years. I dream about Ajax and now it's not my dream, it's real. And I'm very happy because of that. Ajax is the biggest club in Holland. It's the best club for young players. Nou, dat zijn natuurlijk twee grote aankopen en ja, ik ben blij dat ze er zijn. En we proberen ze natuurlijk daar te helpen en het vertrouwen te geven. En de warmte te geven die ze alleen maar zo kunnen helpen. What do you think about Marco van Basten? Yeah, he was a big name in world football. He was a big player and now he started to be coach and I believe him and because I'm here.